Ik ben druk aan het knutselen in mijn vulkaan. Het idee is dat Zaken hier Mentos zien smiet. En dat hij dan zo sproeien gaat. Nou ja, de basis hakkel. En ik kijk hem echt zo mooi aan zijn oppakken. Ik denk dat is wel handig. Dus ik ga hem in de doos zetten. En dan beginnen. Dat dit idee wat. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ja jongens, je ziet het goed. Ik ben druk om een knutsel. En wat zou het worden? Nou, je ziet een colafles erin en wat karton. Nou, dit lijkt wel wat vuurachtig. Het wordt een vulkaan. En eigenlijk zie ik dit mijn zakenknutselen. Maar ja, dat hier heb ik beloofd een paar weken geleden. Alleen we kregen natuurlijk even heel slecht nieuws. En ja, het is er net meer van kaam. Dus ik ben juist er jongen ben ik hier mijn start. Ik ga ook nog even naar de winkel wezen van wat spul. Want Joet slaagt het echt weer net, omdat mijn zaken het waren. Ik vond het wel heel schande, want nou, hij zit al zijn meneur en morgen is het al zover dat ze dat op squallen presenteren, Maya. Dus ik denk, ik krijg nog een gatje. Ik denk, dan ga ik het van meidje. Ik heb een beetje beloofd hier. En ja, dan kijk ik even iets weer waarom dan, zeg maar. Dus ik ben druk aan het knutselen in mijn vulkaan. Het idee is dat Zaken hier Mentos zien smiet. En dat hij dan zo sproeien gaat. Nou ja, dat is het idee wat. De basis is er. Dan wil ik eigenlijk dit doek. Dit is eigenlijk voor onder een kriesbeam, zeg maar. Die wil ik er omheen gedaan. En dan dit er nog wat opplakken als de lava dit er omheen zit, zeg maar. Dat weer een beetje het idee. Dus ik hoop dat dat slaagt. Dus dat zal ik doen. Het gaat dus net goed met opa. De mensen zullen vanmiddag mij eens heen om echt afscheid te nemen van opa. Opa wil ze nog heel graag een keer zien. En hier zei ik, dan is het een nijek kleed. Net dat de mensen hem heel ziek zeggen. Dus dat ben wel van die dingetjes. Dat is heel mooi te doen, maar het is echt wel heel zwier, vind ik. Ja? Wij wisten het juist er al, maar ik had het pas van de morgen verteld. En ik denk, ze zitten de hele nacht in mijn baan. Nou, van de morgen helemaal in traan. En ik had op squal even verteld. Ik denk, dan kun je me een beetje in de gaten houden. Want ja, Hildo is er nog wel heel luchtig, want die snapt nog net precies wat het al inhoudt. Maar ja, Zaken toon is wel heel goed. Dus Nou, ik hier met Zaken dus van de week echt een heel mooi verhaaltje. Hij wil graag een verhaaltje van opa meidje. Wat ik heel dapper vind. Ik ga met hem aanpraten dat hij wordt het dan echt heel graag vallen op de begrafenis zelfs. Nou ja, dat vind ik nogal wat. En dan hebben we aanpraat dat ik bij hem steen. Dus mocht het net lukken dat ik het dan verder vertellen kan. Maar hij had echt zeg maar de dingen. Wat zijn en hij een beetje een sluitend verhaal van maken. Maar hij wist heel goed wat er wil en net vertellen wordt. Dus ik doe mijn best om dit zonder trend om je vatten te lezen. Wordt heel lastig. Maar ja, het is wel heel mooi. En het is ook wel heel dierbaar dat we dat together zo dwang kennen. Dus nou, hier komt er. Mijn allerleerste opa. Mijn opa is toevallig de allerleerste opa van de hele wereld. Opa en ik ben een gek op voetbal. En terug opa ben ik een echte Ajax-fan geworden. Geen Feyenoord dus. Jammerheid. Dat vond Zaken wel leuk grapje. Sinds opa en Beppe naar Friesland verhuizen binnen, ben ik heel vol bij opa en Beppe West. Te gerren met opa naar de winkel rennen en boodschapppen heljen. Super moeilijke, maar hele grappige puzzels maatjes met opa. Mijn opa en Ildo naar de boatestuin. Ik voetballen en opa Ildo trouw op een schommel. Hield dit maar heger. Ik leerde heel goed Nederlands praten terug opa. En opa terug mij wat Friesk. Altijd als ik opa zeg, dan vreeg hij hoe had het met mijn voetbalwedstrijd ging weer. Als we won hier, dan zei hij, goed zo jongen, goed gedaan. Maar hier we verlenden, zei hij, maakt niet uit jongen, als je maar plezier hebt gehad. En wist opa, het is correct zoals opa zei. Ook al kom je met je kloten onder de tram, ik blijf net als opa voor altijd een Ajax-fan. Opa, ik ga je missen. Vaarwel, vriend. Nou, dat ging heel best. Ja. Dus ik vond het wel leuk. Hij houdt het echt wel heel luchtig. Nou, dat laatste stukje dan even wat. Ik vond het wel heel mooi. En Zaken vertelde, ik wilde het heel graag dan mijn Ajax-shirt aan haar. En een Ajax-sjaal. En als mijn verhaaltje dan die in haar, dan wilde ik heel graag zien sjaal op de kistel is. En dan hij had dit verhaaltje ook al om een opa zelf. Ik had van voorlezen, maar hij had ik verteld dat er dat dwang was. En opa vond het echt prachtig. Dus dat was wel heel emotioneel, maar wel heel mooi. Hij zei van ja, want kijk, het wel op een begrafenis vertellen. Maar ja, dat had opa het net. Dus dat vond ik wel heel toek. Dus hij het bij opa en Beppe, hij het thuis zo voorlezen.
En ja, opa vond het wel heel mooi. Dus ja, heftig zou ik zeggen, jongens. Pff, ja, nou ja, dat dus vanmiddag. Dus het is wat een gekke dag, een beetje nuwer. Ik ben van de morgen betierd, ben ik nog bij Skelterwest voor het boek. Voor de illustraties. De mensen is een squallenzaak, hoe is het net een squallen. Ik zei, ik kon al een squallen. Toen ben ik even naar Skelterwest voor het boek. Het werd echt trouwens prachtig mooi. Skelter, super goed waande. Nou, nu heb ik nog correct even een 3 kwartier of een uur. En dan gaan we aan zijn naar opa en Beppe daar. Maar ik denk, dan ging ik toch nog even met die vulkaan waanden. Eerst dacht hij, zei ik, is het ook wel gewoon alleen nog de kolenfles en de Mentos. Dus dat hier maar eigenlijk al praat van net meer een hele knutselwerk eromheen een meidje, maar gewoon de kolenfles en de Mentos. Want dat, natuurlijk, dat is echt het leukste. Maar ja, dit hier maar eigenlijk al praat. Dus ik wil eigenlijk, voor het zaken thuis komt, wil ik dit wel kleerhouders met Jon Ledwe. Daar heb ik net zo zin in. En het is ook wel leuk dat hij dan thuis komt, dat er dan denkt van, hé, mem had hem makken. Kijk toch nog even iets leuks op deze moeilijke dag. Dus ik ging onder het vulkaan knutselen, jongens. Ja, let's go. Nou ja, de basis hakkel. En dan kijk ik echt zo mooi aan zijn oppakken. Ik denk dat is wel handig. Dus ik ga hem in een doos zetten. En die stiert goed vast. Ik kan er net omvallen. Ik kan nog wel bij de dog. Ik denk dat is ook wel handig. Maar hier deze voet. Ik hoop dat dat wel weer wat past. Want het leek me wel handig. Dat ik dit eens zag. Een hinder lezen kan. Dat weet het idee wel. Oh jongens, het is altijd zo leuk dat iets werkt. Hè? Dat we die savat haar, dat dit echt een vulkaan is. Jongens. Correct? Echt. Nou, die is toch te gek. En dan hier ik het idee om de oranje met de langste. En dan de rim. En dan de gele. Dat weet het idee wat. Maar ik zei dat dit misschien. Nou ja, maar als je maakt ook wat litere stikjes, dan kijk ik wat meer de bocht om. Maar dat weet het idee wat. Ik ga dubbelzijdig tape, dus ik denk dat is wel handig. Dat is even ziekje. Ja, ze hebben squallen, hij zit oer ja, blink heet het dan. En dan zit oer het water. En nou ja, of oer het water, nee, oer de natuur. Gossie, ik weet niet precies wat het precieze thema is trouwens. Ik zei het nou echt maar wat van me. God, wat zijn zaken nou? Nou ja, hun doen het in ieder geval over hoe een vulkaan werkt. Ik zit morgen, ja, dat is exact zijn presentatie, dus je moet het me morgen uitlezen. Maar hun doen het dus over vulkaan en nou, dat hij dan uitbast. Daar vertellen ze wat over. En nou, de vorige keer hadden ze dat ik heel simpel houd, maar dan ben ik een hier echt iets maken. En zei dat wil ik extra graag. Nou, ik zei dat kunnen we wel even together doen. Nou, dat is er dus net vulkaan. Maar ja, eigenlijk is het denk ik dat hij in zijn hele volle tier. Dat valt me ook nog daar. En nou, dat leek hem wel leuk. Dan op het plein op een tafel dit deel zetten. En dan wat zaak ik er heel snel pimentjes in smitten. En dat het goed is dan. Ik ben heel benieuwd. Ik zal even dit vaststapen. Ik vind het trouwens wel heel leuk dat ze dat al op vrij jonge leeftijd doen. Dat die ben iets van de klasse en van de ouders, pakers en beppers presenteren mij, zeg maar. Ja, dan leren ze dat ook een beetje. Het is natuurlijk best wel spannend om van een groep mensen te stingen. Maar ik zei dat zaken er net heel veel moeite mee had. Maar ja, het is toch wel heel leuk en dan leer je dat ook. Dus, en ze maken natuurlijk echt zelf al gegevens echt opzietje, echt googelen en opzietje op internet van nee, wat is dan een vulkaan. Dus dat maakt echt dat ze er hoe nijt in. Dan is zelf dat echt meid. Nou, maar we zijn Sjen. Net gek. Jongen, met dubbelzijdig tape wat net handig voor is, hè. Nou, ik hield het wel heel graag uit mijn zaken dwangel, maar als ik zei dat komt echt kwartier. Ja, dat is echt, nou, net meer lukt. Je had het idee zelf bedacht. Laten we het erop houden. En hier mij de uitvoering aan ik doen. Hier mij de mentors doen. Ik denk dat ik dat natuurlijk het allerleukste vind. Dus ja, even wat aanleiding is dan echt wel goed. Even wat oors. En ik zal weer dat met een Klaasje morgen. Ik kom het op wat te zien. En Kim. Want dat mij dan bij die presentatie heb. En jij ook even komen. Dan maak je even een luchtig momentje vast is. Maar dat is denk ik wel belangrijk. Ik word het toch een beetje roemknipt, denk ik. Ik vind het toch mooier. Dat het wat meer past. Nou jongens, maak je eens even Sjen. Ik keur hem goed. Liek het wel wat, toch? Zo. Ja. Nou, dan zit ik het spul hier oprijden en dan zal ik eens lietse mosje squallen helje. Nou ja, jongens, ga je samen even een knutselwerk hier hoor. Ik ga gewoon doorzetten wat karton, kolenfles. Ik moet alleen nog even Mentos helje, wel heel belangrijk was dan gaat er net
spuitje natuurlijk. Dit is gewoon een kleedje, die kist zonder een kriesbeam eraan. Nou ja, ik hier dat dus gewoon met kartontjes zo wat vastzetten. En dit heb ik met papier in. Achteraf denk ik van hier misschien ook mooi was mij papier in geel en oranje. Maar van jou is dit prima. Ik reken hem goed. Zal ik wel net zo vol van hoe bleef al die cola erheen. Wat denk je wel? Ja, nou, voor nu zou ik zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtink omheen en via het net de chill te downloaden voor die tablet of telefoon. Want tonight zit vlog. Hey hoi.